Ja, ik ga nog meer duetten zingen. Ik ga nog niet vertellen met wie. Maar er komt een duet aan wat Nederland niet verwacht waarschijnlijk. En er komt ook weer een duet met mijn maatje Django. En dan komt er nog wel een duet waarvan Nederland waarschijnlijk zoiets heeft van... die had ik niet verwacht. Maar ik ben er heel trots op dat ik met deze... Het is een meneer, dat mag ik wel vertellen. Maar ik ben heel blij dat ik met deze meneer een duet mag doen. Met de carnaval heb ik Theo uitgedaagd. Van, joh, maak eens van een liedje van mij een happy hardcore versie. Dat is Ga maar van slapen. Dus eigenlijk een hele mooie ballad. Waar hij echt de bels en de dingen en de basjes onder heb gezet. Het is een liedje wat eigenlijk geschreven is voor alle mensen wie alleen, zo goed als alleen thuis af moeten wachten wanneer hun werkende partner thuis komt. Ik heb hem opgedragen aan mijn vrouw Marloes. En die zit gewoon heel vaak thuis te wachten met mijn kindjes. En geef door de telefoon geef ik ze de knuffel en mijn vrouw die voert het uit. En ik denk dat heel veel mensen zich daarin herkennen. Zoals jullie hier nou ook aan het werk zijn, hier in het mooie Oostenrijk. Ja, dan mis je je thuisfront. En dat is het lichtje wat er eigenlijk bijna nooit op staat, maar wel belangrijk is. Nou Theo, dan daag ik jou uit. Kom maar naar mij toe. En kom maar eens met een liedje wat in mijn repertoire past. En dat heeft hij gedaan. Hij is gaan zitten. Hij heeft een bestaande melodie gevonden. Die redelijk op mijn lijf geschreven is. Hij heeft er een tekst onder geschreven. We zijn de studio ingedoken samen. Nou, allemaal mooi bestek erbij. Welk repertoire ga ik doen? Hoe is de sfeer? Hoe is de stemming? En dan vervolgens kom ik de bühne op en probeer echt alles gek te maken. En ik doe er altijd 1 drankje vooraf. Een klein bakootje. Een soort van gewenning. De ene die slaat een kruisje, de ander die loopt 10 keer de trap op en neer. En ik doe even één borreltje.